zit er naast mij op de barkruk? Ik ben Miranka Hagen. En waar kom je vandaan? Ik woon in Vlissingen. Oorspronkelijk ben ik een Brabander, een zebra. Beetje grensgevalletje. Maar je bent je zachte G wel kwijt. Ja, die ben ik wel kwijt. Maar misschien niet als je terug in Brabant bent. Nee, dan komt dat wel terug. Maar ik woon vanaf mijn 18e hier in het Zeeuwse. Oh ja, dan tel je wel mee. Dus ik voel me ook echt wel een Vlissinger, zeg maar. En lust je dan een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? Natuurlijk lust ik dat. Ik ben benieuwd. Als het nou gaat over geluksmomenten, heel groot of misschien piepklein, waar denk je dan aan? Nou, ik had vrij recent wel een geluksmomentje. Ik heb mijn hele leven gedroomd om ook in het buitenland te werken. Wat door allerlei omstandigheden persoonlijk niet gelukt is. En ik ben ook recent van baan verwisseld in januari. En ik heb dus bedacht dat het misschien wel leuk zou zijn, omdat ik veel digitaal werk, om eens een aantal maanden vanuit het buitenland te gaan werken. En buitenland? Ja, België is ook buitenland. Spanje. Spanje. Ja. Lekker in de zon. Lekker in de zon. Spanje is ook een van eigenlijk mijn favoriete vakantieland. Dus ik ben me daar een beetje op gaan oriënteren. En toen heb ik dat voorgelegd aan mijn manager. En die ging daar eigenlijk vrijwel direct mee akkoord. En toen had ik wel zo'n momentje van, oh ja, nou gaat het toch gebeuren. Waarvan ik dacht van ja. En welke plaats gaat het worden? Het is een voorstadje van Malaga. Rincón de la Victoria. En wanneer gaat het gebeuren? Maart 2025. Dus je moet nog een huis zoeken? Nee, die heb ik ook al. Dat heb je al? Ja. Daar heb ik ook vaart achter gezet. En zijn ook, vrienden van mij zijn ook al dat appartement wezen bekijken. Dus dat, het lijkt allemaal goed te gaan komen in maart. Dus dat is een flinke koffer kleren inpakken en vertrekken. En 2 beeldschermen, mijn laptop. En zorg voor een goede wifi, wifi. En dan gewoon lekker daar werken. Toch een beetje avontuur. Dan had je het geluksmomentje op het moment dat je manager zei, ga maar. En dan heb je straks het geluksmomentje dat je daar voor het eerst de bol aanzet. Ja, en denk nou zit ik hier en zo met mijn uitzicht op zee. En hondje gaat ook mee. Dus het is toch een beetje avontuur nog wat je dan op de een of andere manier zoekt. Heel veel geluk. Dankjewel. Nee, geluk is gewoon vrijheid. En genieten van de dingetjes rondom je heen. En vooral van het weer. Van de mensen, niet van iedereen. Dus dat is minder geluk. Gewoon gezelligheid en gewoon goed in je schoenen staan. Gewoon kunnen doen wat je wilt en gewoon plezier hebben. Sowieso houden van. En lief zijn voor elkaar. Ik denk vooral tijd spenderen met mijn familie. En in het algemeen eigenlijk jezelf zijn, je ding kunnen doen en geniet van het eten dat we hier hebben. Wie zit er naast mij op de kruk? Nou, ik ben Wouter Mahu. Ik woon in Hulst. Ik werk ook al heel lang in Vlissingen, maar ook in Terneuzen. En ik heb ook nog een winkel in Vlissingen, dus ik zit een beetje door heel Zeeland. En Wouter, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Dat lust ik wel, hoor. Ja? Oh, nou, dankjewel. Als het gaat over geluk en ik vraag om een geluksmomentje of een heel groot geluksmoment, wat schiet je dan meteen te binnen? Ja, het grootste geluk komt dan toch wel van je kinderen. En niet per se de geboorte, maar we hebben best wel moeite gehad om kinderen te kunnen krijgen. En toen het uiteindelijk zover was, dan is het natuurlijk fantastisch. Maar ik merk nu nog altijd, als ik op de bank zit en we zitten lekker samen een film te kijken, dan kijk ik af en toe wel eens naast me en dan denk ik van, is het echt? En dan voel ik me echt intens gelukkig op zo'n moment. Dan prik je even in ze? Ja. Of prik je in jezelf? Extra dikke knuffel en dan denk ik, het is gelukkig toch allemaal fantastisch wat er nu is. Dus het hoeft eigenlijk niet eens een groot moment te zijn? Nee, in mijn ervaring niet. Hè. Vaak wordt gezegd dan de geboorte van je kind of je huwelijk. Ja, of misschien het moment dat je hoorde van ze is zwanger.
Ja, maar ja, dat was dus bij ons een beetje een lastig moment, omdat het niet altijd goed was gegaan. Dus en dan bleef dat een heel beladen. Ja. Ja. En uiteindelijk dus nu, daarna waren we dolgelukkig, uiteraard, en bij de geboorte. Maar nu nog altijd, dus we zijn 10 jaar later, we hebben 2 mooie zoons. En kijk ik nog echt letterlijk iedere avond af en toe eens naast me en denk ik van wauw, heerlijk. Ja. En hoe heten ze? Jens en Floyd. Jens en Floyd. Ja. En hebben ze daar enig besef van zelf? Dat denk ik niet. Nee. Je zegt het zo vaak als je kan dat je van ze houdt. Maar voor hun is het natuurlijk de normaalste zaak van de wereld. En dan zegt papa of mama, die zegt wel weer iets geks. En dan lekker film kijken en dan gaan we weer verder. Dus, ja. Op een winterse dag in Middelburg rondlopen en het is bijna zomer. Dat is iets wat mij gelukkig maakt. Dat mijn kleinzoon lekker aan het voetballen is bij Sparta, ben ik ook erg gelukkig mee. Waar ik heel blij van word, fotograferen. Daar word ik heel blij van. En dat is mijn hobby. Dat is leuk. Samen zijn met leuke mensen. Vrienden, het mooie weer. En als ik mensen tegenkom die ook positief zijn. Wie zit er op de kruk? Ik ben Jeske van Nieuwlanden en ik kom uit Sluiskeel. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? Ik denk het wel, ja. Dat zal er wel in gaan. Kijk, dankjewel. Met een beetje zeekraal erin. Kijk, lekker hoor, echt Zeeuws. Als jij denkt aan een momentje van geluk, groot of klein, lang geleden of pas geleden, waar denk je dan aan? Ik ben pas geleden met mijn vriendin naar Pink geweest, een concert van Pink. En daar ben ik al heel lang fan van. Ja, en dat was echt een geweldige show. Waarom echt Pink? Gelukt. Pink, goede muziek, ze is lekker actief. En ze zingt ook gewoon hartstikke mooi. En ze betrekt het publiek echt erbij. En hoe was het concert? Waar was het? Dat was in Amsterdam. Ja? Dacht ik, in Amsterdam. En het was ook heel leuk. De dochter van mijn vriendin die was erbij. En, ook een fan? Ja, ook heel erg fan. Ze is 14 jaar, maar die is echt super fan van Pink. Dus, en ook om haar te zien genieten, was ook heerlijk. En Pink, dat is altijd ook een beetje met acrobatiek? Ja, die zweeft door de lucht. En het is echt een hele mooie show. Dus een aanrader. En op welk moment dacht jij van, hier zit ik? Toen ze opkwam. Ja, zo, oh wauw, ja. Ja, wat gebeurde er? Ja, dan kwam ze op en dan met de muziek en een beetje opzwepende muziek. En iedereen die juichte. En dan is het begin van het concert. En ze kwam vast niet zomaar gewoon aangelopen? Volgens mij, nee, ze had wel een heel speciaal pakje aan. En ze kwam wel, binnen rennen meer. Dat was het, ja. Oh ja. Want ze is meerdere keren op en neer gelopen. Dus het is echt een super show. Ja. En je ging naar huis en je dacht? Ja, we waren helemaal hyper eigenlijk. En we dachten van yes. Op naar de volgende. Ja. Nou, heel veel plezier alvast. Ja, dankjewel. Proost hè. Ja.